Aan het begin van de middag hier keer in Haas alles even wat lichter aan, maar het zo stadig gewoon meer aan. En dan zie je het zelfs wat sneeuw terug in. Ja, en als je dan naar de komende dagen zegt, dan rennen de temperaturen alleen nog maar op. En hier in de joert en de oude dagen ijzel, 3 dagen ijzel. Vannacht krijgen we nog storm en takken wieken waarschijnlijk al wat sneeuw. Maar laat ik het op mijn richtje zetten. Allereerst, joen en vannacht betieden Rijn. En soms ruimt het nog stevig. En het kan nog altijd een glijden zijn, vooral in die gebieden met nog ijzel light. En dan, letter joen en vannacht wordt het wat meer droog krijgen. Een bui of een buiken. En verder is een temperatuur die luidt zo om de beide 2 graden heen. Dat houdt nog net door. En de wind krijgt er rond het, wordt storm in het kustenwaardgebied, krijgt 8 und 9. En dus kans op windstichten. En dus kans joen eerst nog op glijdens. Terug naar morgen. Een dag maar gelukkig weer eens even wat zinnen. De zin is weer om. Maar ik een bui of een buiken. En de temperaturen 6 graden. En de wind zuid-zuidwest matig en krachtig. En dan zeggen we vooruit. We zeggen vooruit naar een weekend met temperaturen zo'n bij de 6 of de 7 graden heen. En we hebben tijden Rijn, we hebben tijden droge perioden. Op maandag, ik wil wel zinnen, maar ik een paar buien. En in de nacht van maandag op dinsdag 1 graad boven 0. Dan wordt het al kouder. En ik denk dat wij in de nacht van dinsdag op alweer eens even de winterse buien krijgen, de sneeuwbuien. En ik kan het daarna nog wel eens even terugzetten. En we zorgen het hier in Haas van een beetje. Dan zie je het zelfs wat sneeuw tussen de Rijn terug. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.